Ik stop ermee. Roel, wie fietst op een tandem? Ja, dat weet ik wel. Of hij dat nog niet zien als een tandem was. Ja, maar als je op een tandem fietst, dan kun je zomaar niet insturen tegen de boom zetten. Jawel hoor, dat kan best. Ik ben er zat van, ik ga niet weer met. Roel, Ja? wij doen met aan de fiets 4-daagse. Hier, Bouwen. En wij fietsen nog maar 3 dagen. Dus wij moeten nog een dag. En dan erbij, er staat hier volk zat volgens mij, maar er is hier geen stempelplek. Dus je maakt me gauw dat je weer op fietsen komt. Ja, nou, dat zal allemaal weer wel winnen, maar ik ben er dikke zat van. Dus na de zomer maar weer bent, en dinsdag ben we al begonnen te fietsen. En toen ben we naar Zuidwolde-West. En woensdag ben we naar Wisterwest. En vandaag ben we hier in Westerbork en ik ben er dikke zat van. Ik doe niet weer met, je bekijkt maar. Je wilt mij toch niet vertellen dat als je gisteren op de FAM niet genoten hebt? Nee, ik vind er niks aan. Nou, het was hartstikke mooi volk, het was prachtig. Dus eerlijk waar, hè. Er was een meneer en die heeft ons de hele FAM... Maar er was helemaal geen meneer, er was Roef Weits van Ubel, die ken ik wel. Ja, maar dat maakt niet uit, Roel. Als zo'n man daar op de FAM is en die is in functie, dan heet hij zo'n dag meneer. En dat is werkelijk, volk. Hij heeft ons alles laten zien. Alles. En er is wat te zien op die FAM. Alle soorten huisvuil hebben wij zien. Werkelijk. Gewoon vuil, grafvuil, gemiesvuil. Allerhande soorten. En het komt allemaal gescheiden aan. Ja, het komt er gescheiden aan. Maar zo gauw als het er is, en dan kwakt ze het op in de bult en ze doet de zand en gruis over en door hem een fambarring. Nee, dat is helemaal niet waar. Wel. En dan erbij, iedereen is gek op de compost die van de FAM komt. Ja, wij komen bij de gemeente bellen, dan is iedere zaterdag in het jaar kun je gratis compost halen. En dat is werkelijk waar. Riet die zaterdag maar eens de bijlen. De straten van Wiester tot aan de andere kant de bijlen voort. Ben allemaal hartstikke zwart. En dan zit ze te schuilen op die FAM. Ik vind het een vies gedoe. Nou ook met die groene en die grijze containers. Zei die ook? Ja? En dan begint s'maandags hadden we drinken. S'maandags hadden we een kop koffie. En dan moet je eerst met de bloot aan, moet je dat vieze koffiedek uit dat filter halen. En dat moet dan in die groene container. En dan moet dat filter die moet in de grijze container. En dan heeft dat heel de haan helemaal vol zit. Ik vind dat vies. En dan bij de zomerdag. Dan die groene, hè, die loopt bij ons vanzelf naar de weg. Hoe niks aan te doen. Nee, ik heb geen zin meer, hè. Maar ik doe niet wieder, ik ga niet wieder met. Roel, Ja? wij zullen nog wel wieder moeten. Nee. En dan erbij dat gezeur. Wees maar wat blieden dat als ze van de FAM bij u komt en de rat zo ophaalt. Stel je voor als ze niet kwam. Ze heeft nu al die alle dikke band achter thuis. Dat is niks dat is van Jan Vreeman, dat is niet van ons, Nou, hoor. niks. Nee, Roel, het komt allemaal weer goed op de FAM. Als straks die nieuwe fabriek draait, hè, want ze bouwt een hele grote fabriek, hoor. Ja? Ja, hij toch wel zien gisteren. Ik heb niet zo goed Ze gekeken. piepen zo groot, hè. Dat kan ik alleen wel door. Zulke grote piepen ben dat. Hier, hè? Ja. Mag het wel gloepen zo groot weer. Nee. Maar ik doe niet weer, want ik wacht wel op de Radio Cabrio, die komt straks. En er was vanmorgen op Radio Drenthe, ze zijn een oranje vlagje aan de fietsen doen. En daarna die zieke en muie mensen op. En ik ben weer die zieke en muie. Ben je zo dom of... Ik ben niet dom. Roel, Radio Cabrio heeft niks met muie of zieke mensen van de fietsvierdaagse te maken. Ah, nee? Totaal niet. Nee? De Radio Cabrio, dat is een auto van Radio Drenthe. En die rit tussen de fietsende mensen door. Ja? Die stopt daar, die doet wat quizjes met de mensen. En dan kun je dingen aan het winnen. En Cabrio... Kun je ook wat winnen? Ja. Ook Boogie van Jan Spolling? Ja, natuurlijk. Oh, doe ik dat wil ik nog wel hebben. En Cabrio, dat betekent los dak. Los dak? Ja, en dat heeft niks met zieke en muigheid. En dan maakt ze de radio-uitzending met Ja, los dan maakt dak? ze- ja. Maar dat wordt niks. Nee, dat gaat nooit wat van. Als het slecht weer is, dan nee, die hele boel. Nee, dat wordt niet waar. Nee.
Nou, zie nou maar als je op fietsen komt, dan gaan we weer. Want de fietsen is hartstikke mooi, volk. En deze fietsvierdaagse... Gezond, zegt die vrouw. Ja. No. Deze fietsvierdaagse, die stiet in het teken van het milieu. Want hij fietst, hè, dan hij veel meer deel aan de natuur. Dat is eerlijk, hoor. Als je op de fietsen zit, dan kun je genieten van de flora en de fauna langs de kant van de weg. En hij fietst, dan zie je elk spinnengie in zijn webbegie. En als je goed stil bent op de fietsen, dan kun je de stilte in de Drentse natuur horen. Wat een gekwezel. Maar als wij dat hoort, de flora en de fauna. Als ik gras tussen de stenen heb, dan zeg ik Timmy, je moet er eens bij met de spuiter. En een spinnengie en een webbegie, zeg je? Ja. Als ik spinnenkap met de kamer heb, ga ik er direct bij met de plumeau. Ja, je hebt de boel leeg onder de zolder, kant met de plumeau wel afkoeven, dat hier aan gebollen beet hebben. En dan de stilte in de natuur, Ja, zeg je? ja. Ja, met 30.000 mensen op de fietsen en hoe gekwezel veel mee aanzegen hadden wij. Nou, zat nog maar op fietsen, we gaan richting Bijlen, daar is nog een stempelplek. En daar hebben ze ook wat koffie en zo, hebben ze daar wel een krentenbrood. Staat nog op fietsen en maken we dorpauze, hup. Nee, Dat doe doet ik niks. Ik doe het niet, ik wacht wel. Ik wacht nog wel. Ik zeg het in Tim, ik zeg, hou bij Westerbork ben, daar vuur, daar bij Jarvel, dus zo'n beetje. Ik zeg, dan moet je met busje komen. Ja. Ik zeg, er past de tandem precies in, vlak bij Westerbork, in de stempelplekken stappen wij hem uit en daarna fietsen wij naar een einde en dan doen we hem weer in busje. Ja. Ik zeg, want ik wil wel zo'n medaille hebben en ook een vlagje en zo. Dat doen we maar. Je denkt toch niet dat ik een fietsen in het busje en dan zeker aan de kade van de weg stond te wachten. Busje komt zo. Nou ja, dat mag wel. Ja, mooi niet. Niks, dat doe ik niet aan mij. Worden mij bij trouwens sokkertassies en ik sokken. Ja, dit is milieubewust, zo'n tassie. Ja. En waar zie je hebt, daar ligt namelijk zo. Twee van die plastic tassen naast Er zijn gewoon 2 puten, een van de boer en een van de Aldi. Ik kun je ook dat maken in deze tijd. Dat is veel makkelijker als hier, want die wordt ze vanavond uitwassen en ik gooi ze gewoon aan de kant van de weg in de sloot. Ben je hier allemaal kwijt, we moeten met zijn. Samuel. Weet je wat ze eens doen met? Nou? Lid worden van de plattelandsvrouw. Ik? Ja. Ja, zal de lid wel, poeh, dat doe ik nooit. Bij de plattelandsvrouw maakt ze hoe milieubewust. Ja, daar leert ze van alles van het milieu, hè? Ook van zulke draagtassen en zo. Oh ja? Ja. En daar moet ik bij? Ja. Nou, reken dat maar niet. Dat reken maar niet als ik bij de plattelandsvrouw nog ga. Nou, zo niet weten waarom niet. Dan kan ik toch zeker ook aan de kade van de weg gaan zitten, kniepertjes bakken. Ja, maar dat doet ze, die plattelandsvrouw. Nu hoeft maar wat te weten of ze zitten weer. Ja, echt waar. En dan het liefst met een man of 6. Dan zit ze door de kaken achter zo'n dik. En dan heeft ze ruzie over wie als de knippertjes en de putties mag doen. Echt waar. En om geld heeft ze ook ruzie. En tussen die haalt ze kleedjes en die doet ze op de kop. Wel. Ze zit daar voor de folklore. Heb ze volkorenstoeten? Weet wat oude doet, Roel? We houden op de zeuren, we zien dat we op fietsen komen. Fietsen we naar de eerstvolgende stempelplekken. Maar dan wil ik wel zingen onderweg. Dat liet mij veel mooier. Het wordt tijd eens met een instrument op pad gaat. Met zo'n domme band waar we altijd deur met zingen. Het wordt tijd dat je zijn instrument leert bespeuren. Nou, maar dat kan ik wel. Wat? Ik heb een ukulele. Een judo, wat? Oh, zo'n klein gitaartje. Oh. Maar dat kan Kan je ook dat niet. spelen? Jawel hoor. En met zingen. En mi va die lukt met de witte reulikar. En mi moor die lukt erachteraan. Stop. Meer ken ik niet. Ken je niet meer? Nee, die fase ken ik maar. Ken je ook niet Ik ken er maar 2 grepen op dat ding. 2 grepen ken ik maar op dat ding. Heb zo'n greep? Nee, jong. Oh, ja, ze hebben mij zo greep. Roel, kun je met die 2 grepen niet een vastje spelen van Ria Valk of zo? Hoe van Ria? Nou, zo van, hou je echt nog van mij, Rockin' Billy? Dat was een hartstikke mooie vastjes. Die gingen over verkering en zo. En die vent ook, die ging naar Amerika, nam alles mee. Dat was echt en over de liefde. Vind ik mooi. Kun je dat niet instuderen? Goh, wat weet je dat je best? Wat? Van verkering en de liefde en zo. Nou, Je hebt nog geen verkering gehad, man. Ze hebben nog geen verkering gehad.
Dus niet hoor, ik heb wel eens een jonge arts. Ja, 1 keer. Nou. Zo'n klein Gerrie had ze. Zei er niks voor, zo'n klein Gerrie. En was het uitmaken, pak ze hem voor de boek, zetten ze hem voor de deur en de rust toe, zegt ze. En hij had ook een scherm op de brommer. Oh, dat is niet. Wel eens. Ja, de scherm op de brommer, ik weet ook wel waarvoor. Dat was voor de wind, anders wij eraf.